Het tweede principe van UDL gaat erover dat studenten op verschillende manieren met materiaal moeten kunnen omgaan en op verschillende manieren kunnen aantonen wat ze geleerd hebben. De vierde richtlijn is dan: studenten kunnen actief omgaan met de leerstof. Voorbeelden hiervan zijn bijvoorbeeld een alternatief voorzien voor het aanduiden met pen en papier op een examen bijvoorbeeld. Eventueel kan een laptop gebruikt worden. Het gaat ook over de leerstof op verschillende manieren ook opnieuw aanbieden, dus gelinkt aan het eerste principe, en ervoor zorgen dat studenten hier ook op verschillende manieren mee kunnen omgaan. De vijfde richtlijn gaat over: studenten kunnen aantonen wat ze geleerd hebben. We moeten eigenlijk dingen aanbieden zodanig dat studenten echt kunnen aantonen wat zij hiervan hebben opgestoken. We kunnen hiervoor verschillende voorbeelden vinden. Bijvoorbeeld tekst aanbieden, illustraties aanbieden, fysieke manipulaties zoals 3D aanbieden, film, muziek, sculpturen. Ook hier zijn heel wat mogelijkheden te vinden. De zesde richtlijn gaat over ondersteuning bieden om doelen en prioriteiten te stellen. Voorbeelden hiervan zijn richtlijnen geven om lange termijn doelen om te zetten in korte bereikbare doelen. Of schema's voorzien waarbij stappen aan bod kunnen komen. En zo verder. Het derde principe van UDL tenslotte gaat over studenten op verschillende manieren betrokken laten voelen. Hier spelen we in op de interesse van studenten. De zevende richtlijn is dan ook inspelen op de interesses van studenten. Voorbeelden hiervan zijn studenten zoveel mogelijk de keuze laten maken in verschillende dingen, zoals niveau van de uitdaging, type van beloning, de context en de inhoud die wordt gebruikt om praktische vaardigheden te oefenen en zo verder. De achtste richtlijn gaat over doorzetting creëren. Voorbeelden hiervan zijn gebruik maken van peer-tutoring, constructie van een virtuele leergroep, van lerenden die geïnteresseerd zijn in dezelfde activiteiten, mogelijkheden voor samenwerking voorzien, schema's aanbieden met reminders en zo verder. De negende richtlijn tenslotte heeft het over dat studenten zichzelf kunnen inschatten en kunnen bijsturen. Voorbeelden hiervan zijn mogelijkheden voorzien die helpen om persoonlijke doelstellingen en verwachtingen uit te zetten, zoals ook het inschakelen van coaches of checklists die focussen op die doelen om zichzelf te kunnen inschatten. Dit was voor u in een notendop de grote lijnen van UDL uitgelegd. Om dit deel af te sluiten eindigen we graag met een filmpje waarbij studenten feedback geven op het gebruik van UDL. Aan de Universiteit van Iowa in de VS liep een project waarbij een prof gecoacht werd om een van zijn opleidingsonderdelen meer UDL te maken. Hieraan werden een reeks van videoopnames gekoppeld waarbij je kan zien hoe de prof zijn lessen voorbereidt, hoe hij in de klas lesgeeft en hoe hij er ook over reflecteert. Studenten gaven na de lessenreeks ook hun feedback op deze UDL-lessen. Dit fragment van 6 minuten toont de feedback van de studenten op de UDL-cursus. From the instructor's standpoint, the implementation of universal design for learning principles in this class seemed to be a success. However, the real measure of success depends on what the students thought. After this class, several students sat down to share their opinions on many different aspects of this class. Noel's overarching goal was to create a more learner-centered environment that reached everyone's strengths. The students felt that he did this by varying methods of instruction and using tactics such as group work and role play instead of just lectures. Role plays were particularly effective for kinetic learners. I really like role plays because I'm more of a kinetic learner. I learn by doing, and most classrooms are not geared toward that at all. It's either visual or hearing. There's not a lot of doing, and I really like
led to a more learner-centered environment. It's much more geared towards the convenience for the learner. So that, your information is always out there on the web, we can, go through on. So I thought it was much more learner-based. Also, having information in different formats was helpful to students with different learning styles. It's useful to people without disabilities, but we all, to varying degrees, use different styles of learning while we're learning. And so even, I can see as a person who can learn through a lot of different mediums, having it in all those really enriches the experience and really makes the information that much more accessible to me. As part of varying instruction, Noelle also showed several captioned videos. Students who didn't originally think this would be helpful ultimately ended up benefiting from it. Closed captioning, I was surprised, does help a little because it's hard to know that you didn't hear what was being said because you didn't hear it. And so I do like closed captioning. At first, I didn't like having to read what people are saying because it's different. They kind of shorten what is being said, but I think it can really help having to get information in two different formats at the same time. Closed captioning's benefits for students with disabilities is obvious, but it can also be helpful to students whose primary language is not English. People that speak another language, it will be very helpful to have the closed caption that you can read in case any miss them. In terms of class products, students appreciated receiving PowerPoints and class outlines ahead of time as they helped them prepare for class and they acted as valuable reference tools. It was very helpful because not only did it make it easier to be more prepared for class ahead of time, it makes it easier for you to go back and do sporadic, quick little checks. The most popular addition of the class was the provision of class notes through the use of the Smart Pen, which students felt allowed them to focus more of their attention in class. I found that I take much fewer notes with the Smart Pen, which for me is actually good because sometimes you get so caught up in writing and keeping track of that stuff that you don't get the here and now of what's being said in the lecture. They also appreciated having a means to go back and listen to previous information. Then when you can go back to hear exactly what was said at that time, then that's so much better. Although this method of note-taking is designed to benefit all students, it especially helps students with disabilities to obtain success in a class without the need for accommodations. I have a hearing loss, and so I am unable to take notes for myself, and having a copy of the notes online helped a lot. A common concern with providing lecture notes using the Smart Pen is that students will begin skipping class. But the students in this class didn't really see that as a concern. But you get a lot more when you come to class, and I don't see that being a big problem in a small class. Throughout the class, students quickly picked up on how the concept of universal design for learning can help students with various learning styles. One of the students who best summed up the theory of universal design for learning with this following observation on how it helped people in this class and the impact it could have on others. But that having things available in different formats really just makes the learning much more accessible to people who learn differently. In the past, if you could read or take notes, you'd do well in school. But if you couldn't do those things well, you were labeled as not being able to learn. And there are a lot of very bright people who I've known in my life who are not living up to the potential that they feel they could be. Because when they were going to school, they didn't learn the way that the teachers expected them to learn. So it really held them back a lot.
Enkele reacties uit het fragment waren dat de studenten vonden dat de gevarieerde methodes heel positief waren. Zij vonden het ook positief dat het lesmateriaal in verschillende formats werd aangeboden. Ook het gebruik van bijvoorbeeld een andere vorm zoals een rollenspel werd als positief ervaren, want sommige studenten leren echt door dingen te doen. Het was ook echt gericht op de lerende zelf. Studenten gaven ook aan dat ondertitels heel handig zijn bij video's. En ze gaven ook aan dat de smartpen een goed instrument is. Als jullie nu, zoals ons vanuit het SIGO, heel erg gebeten zijn door die UDL, kunnen wij jullie een vorming aanbieden, een online vorming, vanuit CAST, het Center for Applied Special Technology, die vorming heeft ontwikkeld. Zij hebben een online vorming over UDL, opgesplitst in 2 modules die telkens 4 à 6 uur studietijd vragen. Als je deze modules doorlopen hebt, heb je echt een veel groter en beter beeld van wat UDL nu net inhoudt. En er worden ook heel wat praktische tips en ook praktische oefeningen aangeboden. Deze modules kunnen jullie vinden op www.udlonline.cast.org. En op onze website van het SIGO, www.sigo.be, vinden jullie ook heel wat andere informatie over UDL, over toegankelijk hoger onderwijs, over inclusief hoger onderwijs. U kan er ook inschrijven op de digitale nieuwsbrief, zodat u op de hoogte blijft van de recentste studiedagen en ontwikkelingen op gebied van inclusief hoger onderwijs. Zo zijn we op het einde gekomen van deze presentatie rond Universal Design for Learning. In de vorige slide gaf ik al aan dat u meer informatie kunt krijgen op de site van CAST of op onze eigen website van het SIGO, maar indien u echt gebeten bent door deze Universal Design for Learning en u als lector, docent, prof hier ook verder in wil gaan en hier ook wil gecoacht worden door het SIGO, dan kunnen wij u ook wel deze coaching aanbieden. We hebben verschillende vormen en verschillende manieren om deze coaching aan u aan te bieden. En als u hierover meer informatie wilt, kan u ons altijd bereiken via mail of via telefoon. Bedankt voor uw aandacht.